De Heer zij met u en met uw geest. We lezen uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Mattheüs. Lof zij u, Christus. In die tijd begon Jezus zijn leerlingen duidelijk te maken dat hij naar Jeruzalem moest gaan. En dat hij daar veel zou moeten lijden van de oudsten, de hoge priesters en de schriftgeleerden. Maar dat hij na ter dood gebracht te zijn, op de derde dag zou verrijzen. Toen nam Petrus Jezus terzijde en begon hem ernstig daarover te onderhouden. Dat verhoede God, Heer, zoiets mag u nooit overkomen. Maar hij keerde zich om en zei tot Petrus: Ga weg, Satan, terug. Gij zijt een aanstoot. Want gij laat u leiden door menselijke overwegingen en niet door wat God wil. En daarna tot zijn leerlingen: Wie mijn volgeling wil zijn, moet mij volgen door zichzelf te verloochenen en zijn kruis op te nemen. Want wie zijn leven wil redden, zal het verliezen. Maar wie zijn leven verliest om mijnentwil, zal het vinden. Wat voor nut heeft het voor een mens heel de wereld te winnen als dit ten koste gaat van eigen leven? Of wat zal een mens kunnen geven in ruil voor zijn eigen leven? Want de mensenzoon zal komen in de heerlijkheid van zijn Vader, vergezeld van zijn engelen, en dan zal hij ieder vergelden naar zijn daden. Zo spreekt de Heer. Wij danken God. Goede vrienden, zo'n evangelie, fijn dat u weer naar ons kijkt. Jezus die gebruikt heel veel polemiek. En polemiek, dat is een soort uitdrukking van woorden om mensen wakker te maken en ook dat heel duidelijk te maken hoe dat met ons leven in elkaar zit. Want we horen hier het verhaal over Jezus, maar dat gaat eigenlijk ook over ons. Want naarmate de jaren tellen in een mensenleven, komt dat Jeruzalem van onszelf ook steeds dichterbij. Dat ook wij aan het lijden moeten. Ja, je weet nooit hoe dat pad van een mensenleven, hoe dat gaat lopen, hoe je naar dat einde toe gaat. Maar één ding is zeker, we bewegen ons wel naar dat einde toe. En dan heb je Jezus nodig, die ons daar eventjes wakker schudt, eventjes de haren overeind zet en die zegt: nee, dat verhoede God juist niet. Als wij dat merken dat we ouder worden, dan moeten we juist diep in ons hart, en daar mogen we al vandaag mee beginnen, gaan groeien, dat God altijd een beter plan met ons voor heeft. En dat wij dat net zoals Petrus niet snappen. Maar dat leven wat we hebben, dat hebben wij niet zelf gemaakt. Die wereld ook niet. Wij zitten daar gewoon in, we zitten daartussen, tussen al die mensen. En dan is het juist die oproep van Jezus om ervoor te gaan zorgen in je eigen leven, dat je God vrije hand geeft in dat leven. Je kunt dat ook niet doen, je kunt dat zelf in handen proberen te houden, maar dat wordt één grote teleurstelling, want dat einde, dat nadert. En daarom hier zie je dat zo mooi, hij legt dat aan Petrus uit: Ga weg, Satan, terug, gij zijt mij een aanstoot, want je staat Gods wil in de weg. En zo geldt het bij ons ook. Wij moeten hem niet in de weg staan. Wat er ook gebeurt in een mensenleven, nooit je keren tot God. Er tegenkeren. De praktijk wijst dat wel eens uit, dat er iets heel ergs gebeurt en dan zeggen mensen: waarom doet God dat? Nee, zo mag je daar niet tegen aankijken. God heeft altijd een beter plan. Wat we ook meemaken. En daarom is dat ook zo noodzakelijk dat wij een rustige kerk hebben, waar je in stilte naartoe kunt gaan, waar je niet op de kop wordt gezeten door mene of gene, waar je gewoon dat hart kunt laten aansluiten bij dat kloppende hart van Jezus. Om zo sterk te worden, om inderdaad dat naderende Jeruzalem voor onszelf, om dat blijmoedig en vol vertrouwen
ook tegemoet te gaan. God heeft altijd een beter plan. Amen.